Ik hoor de Maas niet ruisen, die ligt net te ver weg daar. Ik hoor wel het verkeer over de Napoleonsbaan, die ligt daar. En dit waar we nu staan is de Tuspeel, een hoogveengebied. Normaal gesproken al nat en nu natter dan ooit, toch Arjan? Ja, dat klopt. Het is natuurlijk een hele natte winter geweest, de natste sinds de metingen zijn begonnen. En dat is voor hoogveengebieden zoals de Tuspeel heel erg goed. Want hoogveengebieden zijn altijd gekoppeld aan regenwater. En dat heeft ermee te maken dat hoogvenen worden gevormd door veenmossen, hoogveen, veenmos. En die veenmossen die hebben water nodig om omhoog te kunnen groeien. Hoe is het hier zo komen te liggen? Nou, het is zo dat een hoogveengebied altijd op een onderlatende laag ligt, want anders loopt het water weg. Hè. Denk aan een vergiet zonder gaten. En hier heb je zo'n schotel. We staan hier echt op een hogere rand. En als je richting Heel kijkt, het gebied, de plaats waar de Tuspeel vlakbij ligt, dan is dat een kom. Ja. En die kom die staat nu helemaal vol. En in de Tuspeel, waar we bij staan, daar zit minder veen. En die heeft men niet ontveend. Dus daarom hebben we nog een mooi hoogveenrestant. Echt wel een van de beste van Limburg. Het vervelende is voor mensen met water. Er zijn dus meerdere plekken, Zeker. meerdere hoogveenplekken. Ja. Welke kennen we allemaal? Nou, bij het Limburgs landschap hebben we dus de Tuspeel, die is vrij klein. Maar we hebben ook op de Hamert het Pikmeelwater liggen. En dat is een behoorlijk groot hoogveengebied. Dat is ook veel moeilijker te betreden. Maar het is wel heel mooi te overzien vanaf ook daar weer stuifduinen die eromheen liggen. Die ervoor zorgen dat het water niet weg kan. Ja, dus die stuifduinen liggen ook hier, zeg je? We zitten naast de Napoleonsbaan. En die ligt eigenlijk denk ik op een stuifduinrug. Die ligt er al sinds 1800. En aan de andere kant hebben we ook een hoge rug liggen. En daar ligt dat peelgebied tussen. We staan nu naast een plasje. En als daar hoogveenmos in gaat groeien, dan neemt al het water op en gaat boven het water uitgroeien. Dus dan zie je alleen nog maar een groene waas met de planten die daarbij horen, waar het water in zit. Ja. Wij streven ernaar om het hoogveen in ieder geval in stand te houden en als het kan uit te breiden. Ja, en waarom is dat zo belangrijk dat het behouden blijft of uitgebreid wordt? Het is iets wat echt karakteristiek is ook voor Limburg, maar het is wel zeldzaam geworden. Het Pikmeelwater is een stuk groter qua oppervlakte dan de Tuspeel. En het is ook dieper. En dat betekent dus dat de hoogveenontwikkeling daar, die had gewoon meer ruimte. Het vergiet, zonder gaten, is daar veel dieper dan bij de Tuspeel. Ja. En dat merk je. Dus als je op Pikmeelwater gaat lopen, dan voel je de veenlaag deinen. En als het heel gevaarlijk is, kan je er ook doorheen zakken. Want die is zo dik, daar kan je als mens in verdwijnen. Maar als ik hier doorloop, dan... De Tuspeel, het is heel erg ongelijk, maar het is een stuk ondieper. Dus je kan hoogstens natte voeten krijgen, omdat het water hoog staat. Dus maar niet doen, of moeten we toch ergens nog oversteken? Nou, we gaan zeker wel de hoogveenplaat op. Die is hier wel ondieper, maar ook wel nat. En zo wordt het ook. Hier erover? Nou, we gaan het proberen, maar het is erg nat, hè? Maar ik heb laarzen aan. Ja, dat klopt. Maar het kan over het randje van die laarzen lopen. En dan heb je natte voeten, dat wil je niet.